Ja, wat dit Maria kat van haar. Af. Nooit gezien die. Tel je op januari maand als je een afgeweerd en elke nacht bij mij proppen toen niet. Nee, wacht maar ja. Nooit die koningspassen daar liggen. Hij kan niet spelen, dus dat is het TV niet. Ik ben van de gespeelde afval. Hij dit. Plaats toe mama. Voor mijn vlees zijn gekookt waar niet Maria kat van de afval af. Nooit gezien nee. Gaat gaan dus dat ze is gespeelde afval. Januari maanden met maar voor mijn vlees. Maar we gaan lekker hier binnenkant. Mijn Januari maandse afval wat ik geberen wordt nou zo lekker geëet. Laat ik een beetje gaan horen wat gaat die binnenkant aan baas mijn afval. Hulle was gisteren bij mij, vandaag is mijn afval. Ziza. Hier is nou een andere zaak, mijn zuster. Wat is dat? Jij was gisteren bij mijn huis geweest. Ja, ik was er. En vanmorgen is mijn afval weg wat ik wil voor Januari maand opgezet. En je weet nog, als het nou een Januari maand is, was droog maand. Waarom mijn zuster is droog, man is droogte. Chopsy brengt vanochtend hier een zakje en een spaarzak brengt Chopsy in met die afval. Ik weet niet wie zijn afval het is. Jij zou ook toch die geluk gevallen als jouw nou met de afval hier gekomen. Zo, Chopsy brengt je afval voor zijn nooit. Voor zijn nooit voor mij. En jij is Chopsy, Ziza. Geef mijn afval en dan vat je broodjes. Ik wil niet brood en ik zoek mijn afval. Als Januari maand zijn afval, die Ziza van mij. Waar jij nou jouw Chopsy nou voor jou gebruikt. Kijk, waar gaat dan die pot aan? Die is toch nog van mijn afval. Maria, wie zei jou die is jouw afval die? Ziza, jij was gisteren bij mij eens. Ja. Net nadat jij van mij eens aan weg is, dus mijn afval nog weg. Nou weer hem gevat. Jij hoor aan hoe ze heeft Chopsy brengt hier een spaarzak aan. Dat is nog niet ik bij die afval gevat het die. Jouw afval kookt misschien bij iemand anders is. Ziza, net nadat jij bij mij is geweest, dat is mijn afval weg. Jij is Chopsy. Nou glad je gechopt. Aanzakkie. Kom voor mama die vaseline. Hier mee. Zal Maria nou haar afval zo hoofd voor mij. Dan moet ik maar vaseline brengen. Het brood is dus zwaar afgaan. Als je dat erin wil je afvallen, maar meer. Terwijl je nog zo te lekker je die komt dan door af. Hier is mij, dat, hier is mij, dat, die. Ziza, kan maar uit. Vaseline brood zo zit en eet dan zo. Ik weet niet, zij kan mensen glad niet meer vertrouwen bij mensen. Ik weet niet steeds hoe daar achterin toch moet wachten niet. Ah, ga je afval, man. Ga je met property afval een blok beloofd. Toen je bij mij is geweest, dus mijn blad zeker nog zo, maar net eerst eerlijk weg. Weet je wat? Ziza was bij mij is geweest. Als zij, ze stiel me daar achterin. Daar ga je. Maak een staat op mijn voer en op achterin. Vul ik door afval, ik ken die afval niet. Jij weet niet, is ik jouw afval niet. Kom aan, ik heb de bom met die water. Echt verwirrd. Maar jij kent je afval niet, is het niet. Zij voelt ze met haar afval. Kijk, ze brengt die afval in met de spaarzak. Wie zou hun eigen geluk zakken? Dan moet eerst vaseline drukken op de januari maand. Ja, maar dat was de mensen met doodgang.